De gasprijzen stijgen maar door en flinke financiële problemen dreigen. Is natuurlijk best zorgelijk. En, je kunt nu pas zien, nu die prijzen zo extreem zijn gestegen, hoe afhankelijk en kwetsbaar we eigenlijk zijn van fossiele brandstoffen. Maar niet voor iedereen is het kommer en kwel. En verder in het Zeeuwse nieuws vandaag. Het station van Middelburg gaat op de schop. En deze CEO werd kruidendokter. Goedenavond. Grote bedrijven die de productie noodgedwongen terugschroeven. En flink hogere energierekeningen voor ons allemaal. De hoge gasprijzen zorgen voor veel hoofdbrekens. Maar installatiebedrijven die varen er juist wel bij. Ze kunnen het werk nog maar amper aan. Die telefoon die staat echt rood gloeiend. De winter staat voor de deur. Mensen hebben natuurlijk toch wat meer dat ze denken aan het isoleren. Alleen we merken nu dat het extra druk is, omdat in de media eigenlijk alleen maar wordt gesproken inmiddels over die hoge brandstofprijzen. Deze woningen in Nieuw- en Sint-Joosland zijn eigendom van de Woonstichting. Ze worden opgeknapt en een belangrijk onderdeel is het aanbrengen van isolatiemateriaal. Dat moet in dit geval tussen de binnen- en de buitenmuur komen, de zogenoemde spouwmuur. Gezien het feit dat die spouwmuren ongeïsoleerd zijn, brengen wij boorgaatjes aan. En via die kleine boorgaatjes brengen wij het isolatiesysteem aan. Het is een component, er zit een harder en er zit een foamcomponent bij. En dat samen dat brengt eigenlijk dat het systeem zich zet in de spouw. De isolatie wordt er als het ware ingespoten en verhardt zich. Er zijn meer manieren om je huis beter te isoleren, maar dit is een veelgebruikte methode. Door de bank genomen kan je ervan uitgaan dat je tussen de 7 en de 10 kub per vierkante meter oppervlakte op jaarbasis kunt besparen. Ja, is dat veel? Dat is zeker veel. En dat is natuurlijk ook weer afhankelijk van wat doet die gasprijs. De woonlasten die natuurlijk toch voor een belangrijk deel ook uit energiekosten bestaan. Mensen gaan merken dat dat nu flink oploopt. En het is natuurlijk een ontwikkeling die al langer gaande is. Maar wij merken nu dat het daardoor extreem druk is met mensen die graag hun woning geïsoleerd willen hebben. Dit bedrijf profiteert dus van die hoge gasprijzen, maar dat geldt zeker niet voor iedereen. Verslaggever Anke Tanihatu, wie voelen het nou het meest? Nou, we voelen het eigenlijk allemaal, maar als je kijkt naar die grote bedrijven, chemische bedrijven, die voelen het natuurlijk erg. Die zijn ook al aan het afschalen. Glastuinbouw is ook zo'n tak. Maar ook de consument natuurlijk. Want als je een doorlopend contract hebt, of een gasvrije woning, nog mooier, ja, dan heb je geluk. Maar anders, dan heb je elk jaar, moet je maar kijken wat je moet gaan betalen. En soms zijn dat een paar tientjes, maar nu gaat dat dus honderden euro's kosten. En dat gaan we dus allemaal voelen. Ja, en dan wordt er gezegd, isoleren, we hoorden dat net ook weer. Ja. Maar dan moet je natuurlijk wel kunnen betalen. Ja, en dat kan niet iedereen. Er is wel veel gespaard in coronatijd. En er zijn ook wel mensen echt aan de gang gegaan met duurzaamheid en energiebesparend wonen. En daarom hebben die isolatiebedrijven natuurlijk ook zo druk. Maar niet iedereen kan dat gewoon betalen. En dat betekent dat die enorme prijsstijgingen vooral heel erg pijn gaan doen bij mensen die er sowieso al letterlijk en figuurlijk niet zo warmpjes bij zitten. Ja. Maar er is hoop. Gelukkig. Ja, er is hoop van de politiek. Tenminste, ze hebben gezegd dat ze eind deze week misschien wel met een oplossing komen. Een tijdelijke belastingverlaging of een tegemoetkoming, een subsidie. Dus daar is het wachten op nu. Hè. Anke, dank je wel. Tweede Kamerlid Joba van den Berg uit Goes wil dat iedereen zich binnen een half uur rijden kan laten testen op corona voor een QR-code. Sinds deze week kan dat voor veel Zeeuwen niet meer. Testen voor toegang kan alleen nog maar in Middelburg, Goes, Rittem en Capelle. Andere testlocaties zijn opgedoekt omdat bedrijven er daar te weinig aan konden verdienen. Zo ziet het station van Middelburg er nu nog uit, maar dat moet anders, vinden de gemeente, NS en ProRail. Iedereen wil graag op een plaats komen waar het mooi en prettig verblijf is. Nou, als je kijkt hoe het nu is en wat de plannen zijn, hoe het gaat worden, ondanks dat we nog niet allemaal hebben kunnen uittekenen, gaat het een enorme facelift krijgen. De komende jaren wordt het stationsgebouw gerenoveerd en slimmer ingedeeld. De perronkap en de reizigerstunnel worden opgeknapt, maar reizigers zullen daar af en toe wel last van hebben. Als wij het perron gaan ophogen, dan kan je je voorstellen, dan is er geen perron. Dan kan er ook geen trein stoppen en geen reiziger instappen. Wanneer het project van start gaat en hoe het eruit komt te zien, is nog niet bekend. Nergens in Nederland steeg de toeristenbelasting zo hard als in Zeeland. Het afgelopen jaar ging dat met 13% omhoog.
Maar als je de absolute bedragen vergelijkt met andere provincies, dan valt Zeeland nog altijd mee. Het lijkt vooral om een inhaalslag te gaan. Toeristenbelasting betaal je als je overnacht in bijvoorbeeld een hotel of op een camping. De provincie trekt geld uit voor een onderzoek om historische zeilschepen weer als vrachtschip te gebruiken. Het project heet Zeeuwse Groene Compagnie en er werken 4 organisaties aan mee. De zeilschepen zouden dan streekproducten kunnen vervoeren op een duurzame manier. Ik ben nu toch heel gelukkig te moeten constateren dat het eindelijk gelukt is om met dit project van start te gaan. Vanaf vandaag kun je in Cadzand-Bad, Nieuwvliet, Sluis en Breskens elektrische fietsen lenen. Met een app krijg je de fietsen van het slot. De fietsen zijn voor toeristen, maar ook gewoon voor onszelf. Het is een vervoersmodaliteit die je gewoon kunt gebruiken als je er behoefte aan hebt. En ik heb het zojuist ook al gezegd, bij de opening zou het nou niet aardig zijn als mevrouw Van der Velde en ik vanuit Goes met de trein en de boot hier naartoe zouden komen. Deze prachtige locatie van de Zeeuws-Vlaanderen eens verder zouden kunnen ontdekken op de fiets. Zie maar. Doei! Hij schijnt nog steeds aan het fietsen te zijn. Straks in deze uitzending hoe een kritische uitspraak van de Raad van State de Veerse politiek koud lijkt te laten. Maar eerst, hij leidde grote bedrijven met duizenden werknemers in de Randstad. Maar 10 jaar geleden gooide hij het roer om. Nick Zinke keerde terug naar zijn roots in Zeeuws-Vlaanderen. En nu heeft hij daar een succesvolle kruidenboerderij in Groede. Wie het terrein van de kruidenboerderij van Nick Zinke opkomt, wordt getroffen door de landelijke sfeer. Maar vergis je niet, in Schuren en Kassen is hier in 10 jaar tijd een internationaal bedrijf opgebouwd met 15 werknemers. De kruidenextracten gaan over de hele wereld voor geneesmiddelen en voeding. Bijvoorbeeld de vijg die je daar ziet staan. Daar oogsten we de knopjes van in het vroege voorjaar. En die bevatten een stofje wat zeg maar, je darmen heel erg rustig maakt. In de kast staat ook dit groene tarwegras. Daar zit een bepaald stofje in, een ontstekingsremmer. En dat wordt geleverd naar Spanje. Dat gaat in babyvoeding. Dat kinderen met flessenvoeding ietsje beter afweersysteem kunnen krijgen. Nick Zinke leidde grote bedrijven met duizenden werknemers. Zoals de keten van kiosken op treinperrons. 10 jaar geleden maakte hij een totale ommezwaai. Vanaf een jaar of 4 weet ik nog dat ik alle plantjes eigenlijk in mijn mond stak. En me toen al afvroeg van, ja, waar is dat nou voor? Waarvoor is die plant er eigenlijk? Ik kreeg zeg maar, op mijn 50ste de kans om deze boerderij te kopen. Ook nog eens een keer in mijn geboortestreek, want ik ben in Terneuzen geboren. En ja, toen zijn we gewoon begonnen. Helemaal zonder klanten, zonder niks. De kruidenboerderij groeit nog steeds, net als het aantal internationale klanten. Niks geen geitenwolle sokken, benadrukt Zinke. Hij vertelt dat mariniers bijvoorbeeld nog steeds leren hoe ze met kruiden kunnen overleven in de wildernis. Kruiden zijn dus van alle tijden. Er zit een gedachte achter van algemene gezondheid en welbevinden. Die op dit moment heel erg onder druk staat in onze wereld. En toen ook al. Ik zeg niet dat wij dat op gaan lossen. Maar ik zeg wel dat ik daar samen met de mensen hier daar een rol in wil spelen. Ook dat deeltje van die kruidenachtige planten, dat niet vergeten wordt zeg maar, in het grote geweld van de farmacie en van de industrie waar we nu eigenlijk in zitten met z'n allen. Nick Zinke gaat binnenkort ook in het nieuwe natuurpark Waterdunen zilte groenten en kruiden telen. Oud-wethouder Jaap Melsen van Veere vindt na een uitspraak van de Raad van State nu zelf ook dat hij 3 jaar geleden een dossier over de bouw van een hotel beter had kunnen overdragen aan een andere wethouder, om de schijn van belangenverstrengeling te voorkomen. Melsen stapte weliswaar op in 2018, maar kwam begin dit jaar weer terug als raadslid. En al die tijd bleef de kwestie toch een beetje hangen. De uitspraak van de Raad van State is er nu en maakt een einde aan die kwestie. In 2018 treedt toenmalig Veers-wethouder Jaap Melsen terug nadat hem in een rapport op 3 punten de schijn van belangenverstrengeling wordt verweten. Eén van die punten betreft de aanschaf van een appartement hier in Duinhotel 10 Torens. Dat hotel is van Peter Bommelier en diens bedrijf verhuurt en beheert nu het appartement voor Melsen. Na Melsens aftreden weerlegt een ander rapport de beschuldigingen. Maar op een of andere manier pakt de gemeenteraad het niet op en laat Melsen de kans om zich te verdedigen liggen. Zo blijft de kwestie een beetje hangen.
Ondertussen blijft Melsens integriteit een rol spelen bij rechtszaken die gaan om dit gebouw. Het voormalig KPN-gebouw in Domburg dat moet worden omgebouwd tot een hotel. Wethouder van dienst is dus Jaap Melsen. Projectontwikkelaar van dienst Peter Bommelier. En dat maakte dat Melsen in wezen ook kwetsbaar werd. En dat had hij zich moeten realiseren. Heeft hij zich kennelijk niet gerealiseerd. En het effect is geweest dat hij daardoor echt ernstig in de problemen is geraakt. De stichting Leefbaarheid Con Domburg, vertegenwoordigd door Bram van Leeuwen, ziet de plannen voor het KPN-gebouw niet zitten. En krijgt wat Melsens rol betreft vorig jaar in Middelburg ongelijk van de rechter. Uiteindelijk zegeviert het recht, zegt Melsen in de PZC. Ja, toen op een gegeven moment de uitspraak van de rechtbank werd aangegrepen om te zeggen, nou, Melsen treft geen enkele blaam. Werd ik eigenlijk een beetje in het verdomhoekje geplaatst. Van ja, Van Leeuwen heeft het allemaal maar gezegd. Nou, het slaat nergens op. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. In maart dit jaar keert Melsen terug als raadslid en zijn partij, de SGP ChristenUnie, ziet hem als volledig gerehabiliteerd. Maar wanneer de KPN-zaak voor de Raad van State komt, is die duidelijk. Je mag als wethouder je niet bemoeien met een dossier van iemand waar je zakelijke banden mee hebt. Ik vind het inderdaad buitengewoon betreurenswaardig dat, gelet op deze uitspraak, de SGP niet op de eerdere woorden terugkomt. En ook toenmalig collega-wethouder Chris Maas en burgemeester Rob van der Zwaag, die nu weer in het college zitten, krijgen een veeg uit de pan. Zij hadden Melsen het dossier moeten ontnemen. Ik hoop dan ook dat uw raad de uitspraak van de Raad van State niet zal laten verworden tot een voetnoot in de geschiedenis, maar die integendeel aan zal grijpen om alsnog een kritisch debat te voeren. Veerse raadsleden hebben desgevraagd weinig lust om de boel weer op te rakelen. Melsen zelf en zijn partij SGP ChristenUnie laten het bij een schriftelijke reactie. Met de wetenschap van nu had ik er beter aan gedaan om het dossier over te dragen. Ja, die vind ik wel buitengewoon mager als ik heel eerlijk ben. Je moet gewoon zeggen, het was niet goed. Ik had het dossier niet onder me moeten houden. Ik had niet mee moeten stemmen. We maken allemaal fouten, maar daar kun je ook van leren. De Veerse gemeenteraad laat nu een kans liggen om alsnog een openbare discussie te voeren over integriteit. En dat terwijl nu juist de uitspraak van de hoogste bestuursrechter daar een prima aanleiding voor was geweest. Vanochtend waren er nog een paar kleine buien, maar vanmiddag kwam er meer en meer felle opklaringen bij een temperatuur rond de 14 graden. En morgen verloopt eigenlijk precies hetzelfde en het wordt dan ook nog ietsje warmer dan vandaag. Op onze Facebookpagina lees je nu meer over een speciaal kunstwerk over de Slag om de Schelde. In de Hofvijver in Den Haag zijn drijvende, lichtgevende legerhelmen te zien als eerbetoon aan de ruim 9700 slachtoffers die vielen bij de bevrijding van Zuid-Nederland in 1944. Kunstwerk is van de streamingsdienst Netflix, waar vanaf komende vrijdag de film ook te zien is. Ik wens u voor nu nog een hele fijne woensdagavond.